Kijk eens hier, een kubus voor kinderen om te spelen, met een glijbaan. Wel, als je met zo'n project start, ga je vooral moeten letten op de veiligheid en het afronden van de hoeken. En daarvoor gebruik ik een bovenvriesmachine. Blijf zeker kijken naar deze toedokter. Het houten werkstuk bestaat uit verschillende onderdelen. De kubus met uitgefreesde cirkels langs de zijkanten en een glijbaan met een klimzijde op de achterkant die op de kubus bevestigd kan worden. Neem het bouwplan erbij met de afmetingen. Zo weet je welke stappen je moet ondernemen. Voor dit werkstuk gaan we aan de slag met planken uit multiplex en rondhout. Om de cirkels uit de zijkanten te frezen, werken we met de bovenfrees. We willen een perfect ronde cirkel, dus maken we een hulpstuk. Hiervoor gebruiken we een dunne plank. Plaats de houder van de bovenfrees erop. Plaats 4 kleine latjes rond de houder. De latjes moeten ervoor zorgen dat de houder goed vastzit op het hulpstuk. Schroef de latjes vast langs de onderzijde van de plank. Controleer of de bovenfrees goed vastzit op het hulpstuk. Zorg ervoor dat de freeskop door het hulpstuk zit. We kiezen voor een freesdiepte van 6 mm. Duid de buitenste lijn van het freespunt aan op het hulpstuk en meet de afstand op tot de rand. Zet ook een potloodlijn op die afstand van de rand op de vierkante plank die als zijkant van de kubus zal dienen. Markeer het middelpunt van de vierkante plank met behulp van de diagonale. Plaats het hulpstuk op de plank. Zet het middelpunt van de plank over op het hulpstuk. Schroef het hulpstuk vast op de plank doorheen het middelpunt. Dit hulpstuk moet kunnen ronddraaien. Maak je werkstuk zelf vast op de werkbank met behulp van een spanklem. Vooraleer we beginnen te frezen, zetten we een stofmasker, veiligheidsbril en gehoorbescherming op. Frees zorgvuldig de cirkel uit met de bovenfrees. Om proper te werken, kan je tegelijkertijd een stofzuiger gebruiken tijdens het frezen. Verstel de diepte van de frees tussen elke freesbeurt. Zo neem je beetje bij beetje hout weg tot de cirkel volledig uitgefreesd is. Zorg voor latjes onder de plank bij de laatste freesbeurt. Zo beschadig je je werktafel niet. De cirkel in de andere zijkant frees je op dezelfde manier uit.
We verbinden de zijkanten van de kubus met elkaar door middel van rondhout. Hiervoor voorzien we links en rechts 5 staven met als lengte de breedte van de bovenste plank. Teken het rondhout af. Gebruik een afkortzaag om het rondhout af te zagen. Klem je hout goed vast tijdens het zagen. Herhaal dit tot je 10 gelijke stukken hebt. Let er steeds op dat je de vingerlas en de noten van het rondhout vermijdt. Deze gedeeltes zijn niet stevig. Zaag dus enkel de bruikbare stukken af. Neem de zijkanten er opnieuw bij om de positie van het pas gezaagd rondhout te bepalen. Kies de zijde met de meeste noesten, want die draai je het best naar binnen. Voorzie een spatie van 25 mm boven de rand waar het rondhout gepositioneerd moet worden. Teken de positie van het rondhout op regelmatige afstand af op de binnenkant. In dit geval gebeurt dat om de 11 cm met onderaan de kubus een spatie van 3 mm tot de rand. Aan de overzijde moeten de posities van het rondhout ook afgetekend worden. Hiervoor gaan we te werk met een hulpstuk. Neem er een restlat bij en teken de maten over. Leg de lat op de overstaande zijde en markeer. Doe hetzelfde voor de andere zijkant van de kubus. Teken bovenaan op de zijkanten af waar de bovenzijde moet komen. De gaten voor het rondhout frezen we in met een kolomboor en een cilinderboor. Gebruik hiervoor een diepte van 9 mm, de helft van de diepte van de plank. Zorg ervoor dat de diameter van de boor net groot genoeg is voor het rondhout. Doe dit voor beide zijdes. De uitsparing voor de bovenzijde in de zijkanten frezen we uit met de bovenfrees. We kiezen opnieuw voor een diepte van 9 mm.
Zet de zijkant vast op de werkbank met een bankschroef, zodat die niet meer kan verroeren. Stel ook de geleider van de bovenfrees goed in. Start zorgvuldig met het frezen. Verstel de bovenfrees om de resterende lijnen uit te frezen. Controleer ook al even of de bovenzijde in de sleuf past. De bovenfrees neemt de hoeken niet mee. Gebruik een houten hamer en een houtbeitel om de hoeken uit te houden. Controleer nogmaals of de bovenzijde in de sleuf past. De hoeken en randen moeten afgerond worden, voor de veiligheid van de kinderen. Hiervoor gebruiken we een plank als mal. Zo is het mogelijk om altijd dezelfde hoek te creëren. Neem een moersleutel en leg de cirkel tegen de hoek van de mal. Teken de ronding af. Gebruik de decoupeerzaag om de hoek langs de potloodlijn af te zagen. Schuur daarna de afgeronde hoeken op met een schuurblokje en schuurpapier. Leg de mal onder de hoek van elke zijkant en zet zowel de werkbank, de mal, als de zijkant vast met een bankschroef. Gebruik de bovenfrees om de hoek af te ronden op de zijkant. Frees de hoek af tot die gelijk afgerond is aan die van de mal. Let op, hier gebruiken we uiteraard een kantenfreesje voor. Herhaal dit voor alle andere hoeken. Boor voor in ieder uitgefreesde uitsparing voor het rondhout. Ook de randen van elke zijde moeten afgerond worden voor de veiligheid. Dit doen we opnieuw met de bovenfrees. Dit keer met een holle radiusfrees. Zorg ervoor dat je dit eerst uitgetest hebt op een proefstuk, vooraleer je dit toepast op het originele werkstuk. Neem hiervoor een plankje en rond de randen af met de bovenfrees. Van zodra je voelt dat de bovenfrees goed ingesteld staat, ga je zorgvuldig over elke rand van de zijkanten, zowel in de cirkel als langs de buitenranden.
schuur het geheel nog eens op om splinters te vermijden. In het tweede deel van dit project zie je hoe we aan de slag gaan om de glijbaan en de kubus verder te monteren.